klein grappig konijn. Hier komt Simon, hier komt Simon, hier komt Simon. Mijn lief klein konijntje. Speel mee! We gaan kamperen. Ja, oké. We gaan racen. En, zien jullie het zitten, kamperen? Oh ja! Ja! Ben je klaar, Gaspar? 5, 4, 3, 2, 1 en start! Hey, wacht op mij, Simon! Wauw, kamperen is echt geweldig! Ik heb gewonnen! Hey, kijk, Gaspar! Vind je dit grappig? Wacht maar even, Simon. Hé, hey, wacht op mij. Ik wil ook springen op de matras. Pas maar op, jongens. We gaan sneller. Goed, kinderen. Willen jullie hout gaan zoeken voor de barbecue? Ja! Ja. Kom je mee, Gaspar? Oh ja, ik kom! Maar niet te ver weggaan, hè? Oké, papa! Oké, Gaspar. Wie het meeste hout kan vinden, is de kampioen van... wacht even denken. De kampioen van de houtblokken! Oh ja, de kampioen van de houtblokken! Zo. Dat zal wel genoeg zijn. Gaspar, kom je mee? Hey, kijk, Simon, papa gaat zo blij zijn. Ik heb veel. Dus, wie is de kampioen van hardblokken? Huh? Is daar iemand? Hey, wie is dat? Ik weet het niet, Gaspar. Hallo? Kijk daar, hij is het. Hey, het is een vogeltje die koekoek zegt. Hallo daar, vogeltje. Hey, wacht op mij, Simon. Kijk, de hotdogs zijn bijna klaar. Yay! Hotdogs. Ik vind hotdogs zo lekker. Ik wil er 2. Oh ja. Ik vind hotdogs nog lekkerder. Ik wil er 12. Maar Gaspar, dat is onmogelijk. Huh? En waarom maak je er geen 12? Omdat je buik heel klein is. Ik heb een zak chips. Wie wil er een beetje? Ik. Oké. Okay. Oh, alsjeblieft. Wauw. Dat wil ik ook doen. Wow. Wat was dat? Het is niets om bang voor te zijn. Oh, misschien was het een eekhoorn. Of misschien een wasbeer. Een wasbeer. Een wasbeer. Denk je dat echt, Simon? Zullen we eens gaan kijken? Oh ja, hij is daar ergens. Kom aan. Snel. Dan heb je dit nodig. Oh, wow. Mag ik hem vasthouden? Alsjeblieft. Hij is van jou, Simon. Hé, hey, komen jullie nog? Deze kant op. Misschien was het echt wel een wasbeer. Of stel je voor dat het een vos is? Oh, een vos. Snel. Het zou ook wel eens een wild zwijn kunnen zijn. Een wild zwijn. Denk je, Simon? Natuurlijk. In het bos zijn er heel veel wilde zwijnen. Een wild zwijn. Waar is het? Hey, dat klinkt als een kikker. Kijk, daar is hij. Dat zal onze vriend wel zijn. Dat zou wel eens kunnen. Oh. Wat zijn al die lichtjes? Dat zijn vuurvliegjes, Simon. Wauw. Ze zijn prachtig. Kijk, ze vliegen. Kijk daar eens. De dieren. Wauw. Dat zijn alle dieren. Wauw, dat is een wasbeer. Een vos. En zelfs een wild zwijn. Ik
had gelijk over alle dieren. Slaap wel, vogeltje. Hey iedereen, kijk! Hier komt Simon, hier komt Simon, hier komt Simon. Met lief klein grappig konijn. Hier komt Simon, hier komt Simon, hier komt Simon. Mijn lief klein konijntje. Speel mee! Tomaten? Jij bent hem, Simon. Jongens, nog 5 minuten en dan naar bed. Oké, Omi. Ik ga je vangen, Gaspar. Ah, je vangt me nooit. Superkonijn gaat je vangen. Voorzichtig met de groenten in de tuin, jongens. Ja, tuurlijk, Oppie. Groene tomaten en jakkes, dat is vies. Het zijn precies reuze kuttels. Gaspar, Simon, pas goed op bij de tomaten. Oh, nee. Oh, dit is niet goed. Het is in orde. Kippie, Gaspar, jij bent er. Je vangt me toch niet, Gaspar. Voorzichtig, Simon. Heb je je pijn gedaan? Gaat het? Ja, ik ben oké, Appie. Hé, uw tomaten zijn heel raar. Ja, inderdaad, ze zijn allemaal groen. Tja, dat komt omdat de elf die de tomaten verft er nog niet is. Maar hij komt er wel aan. Een elf? Wanneer de tomaten groeien, komt er een elfje om ze allemaal rood te verven. Dat is zijn job. En hoe doet hij dat? Wel, als je nu naar bed gaat, vertel ik het verhaal. Snel, Gaspar, naar bed! Snel! Oké, zijn jullie er klaar voor? Ja, Oppie! De elf woont in de aarde, onder de tomaten. Maar hoezo in de aarde? Waar de aardappelen groeien? Nee, wacht maar even, oké? De elf heeft een grote pot in zijn huis. En met zijn penseeltje verzamelt hij stukjes van de zon die hij in de pot steekt. En zo maakt hij de tomaten rood. Heeft u de elf al eens gezien? Nee, niemand heeft hem ooit gezien. Want hij werkt alleen 's nachts wanneer kleine konijntjes slapen. En trouwens, het is tijd om het licht uit te doen. Slaap wel, kinderen. Slaap wel, Oppie. Hé, Gaspar, geloof je in het verhaal van die elf? Die elf is zeker echt. Dat denk ik toch wel. Maar ik wil er zeker van zijn. We gaan nu naar de tomaten. Oh, ja. Pak je deken. We moeten buiten slapen. Kom, onder de tafel. Ja. Goed, nu kunnen we hem zeker niet missen. Ja, dit is de beste plek. Hé, kijk daar! De elf! Maar dat is wel een kikker, Simon. Waarom komt de elf niet, Simon? Ik weet het! We moeten doen alsof we slapen. Anders komt de elf niet. Oh ja, je hebt gelijk. Psst, Gaspar, heb je al iets gezien? Oh, nee, ik heb niks gezien, hoor. Oh, wat is dat, Simon? Ah, het is maar een uil. Ik ben bang, Simon. Kom aan, je bent toch niet bang voor een uiltje? Jawel, uilen kunnen best eng zijn. Sst, oké, anders zal de elf nooit komen. Kom, we verstoppen ons. Gaspar, blijf toch wakker. We mogen niet slapen. Goedemorgen, kleine konijntjes. Oh, de tomaten zijn rood geworden. Oh nee, de elf gemist. Misschien bestaat hij niet eens. En toch ben ik zeker dat ik de elf heb gehoord. Omi, Oppie, sliepen jullie ook buiten? Jullie dachten toch niet dat ik jullie alleen buiten zou laten slapen? Hé,
Oppi, er zijn nog veel groene tomaten over. Tuurlijk, hij kon ze niet allemaal op één nacht schilderen. Hé, hey, kijk! Oh, de pot van de elf. Wauw! Zie je wel dat de elf echt bestaat? Ja, natuurlijk. De tomaten hebben zichzelf niet rood gemaakt. Laten we het huis van de elf gaan zoeken. Ja! Hey iedereen, kijk! Hier komt Simon, hier komt Simon, hier komt Simon. Met lief klein grappig konijn. Hier komt Simon, hier komt Simon, hier komt Simon. Mijn lief klein konijntje. Speel mee! Supergoed! Kom maar eens praten, speel vliegtuigje. Oké, we zullen eens zien wie het vliegtuigje het verste vliegt. Oké, Simon. Hé, hey, kijk, ik ben supergoed in gooien. Hé, hey, wacht, ik was nog niet klaar. Ja, super! Het lukt me niet. Wauw, een vlieger! Hé, hey, hallo Ferdinand. Het is te moeilijk in mijn eentje. Hé, Ferdinand, zal ik helpen? Oh ja, super. Houd de vlieger vast en als ik het zeg, dan begin jij te lopen. Oké, dat is goed. Yay! Dus ik ga nu beginnen lopen van je 1 en 2. Go! Oké, goed zo. Laat los, Simon. Laat los. Kijk, hij vliegt. Hij vliegt. Die vis is aan het zwemmen in de lucht. Ja, het is gelukt. Ja, het is gelukt. Hé, hey Ferdinand, mag ik ook eens? Tuurlijk, hier. Hé, hey, wat is er gebeurd? Hé, hey, vis, waarom vlieg je niet? Oké, het is mijn beurt om de vlieger te doen vliegen. Oké, Ferdinand? Ja, oké. Simon, Simon, mag ik 1, 2, 3 start zeggen? Ja, als je dat wil, Gaspar. Ja! Oké, dus, klaar, Ferdinand? Oh, ja, ja, ik ben klaar. Dus, zijn jullie klaar? En 1... Start! Dat is niet lief. Ik mocht start zeggen. Ja, Ferdinand. Laat los. Ja. Oh. Hey. Kom aan. Vlieg. Waarom vliegt hij niet? Vlieg. Stop met trekken, Simon. Je maakt hem nog kapot. Kijk, hij zit super vast. Wacht. Ik haal hem er wel uit. Oh, vliegen is superleuk. Wacht. Wacht even. Ben je oké, Ferdinand? Ja, en de vlieger ook. Oké, super. We gaan het nog eens proberen, hè? Oh ja, zeker. Huh? Oh nee! Hey, kijk Simon, ik deed de vlieger vliegen. Voorzichtig, Gaspar, laat het koordje niet los. Hey, kijk, mijn vis gaat maar rond en rond. Hey, jouw kleine broertje doet het echt supergoed, Simon. Waarom lukt het niet bij mij? Ik ben echt slecht in vliegeren. Hey, Simon, waar ga je naartoe? Ik ga naar huis. Vliegeren is echt niks voor mij. Gaspar! Gaspar! Oh nee! Gaspar, ik kom eraan! Gewoon rustig blijven! Help, Simon! Help, Simon!
Ik heb je vast. Je mag niet loslaten, Gaspar. Ben je oké, Gaspar? Geen pijn gedaan? Oh ja, dank je, Simon. Hé, hey, kijk. Het is me gelukt. Ik kan hem doen vliegen. Oh, wauw. Oh, wauw. Oh, Simon. Hoe heb je dat gedaan? Eigenlijk denk ik dat ik hier echt supergoed in ben. Hey, Sipje! Hey, iedereen, kijk! Hier komt Simon, hier komt Simon, hier komt Simon. Met lief, klein, grappig konijn. Hier komt Simon, hier komt Simon, hier komt Simon. Mijn lief, klein konijntje. Speel mee! Krabben vangen. Er moet water in de gracht rond het kasteel. Mama? Mama? Mag ik wat water gaan halen voor mijn kasteel? Tuurlijk, mijn konijntje. Maar ga niet te diep, oké? Oké, mama. Huh? Hé, hey, een krab. Hé, hey, hey, wacht even, kleintje. Ik kan je zien, klein krabje. Hé, hey, jij wou me knijpen. Hé, hey, jij mag mijn krabben niet vangen. Dit is mijn plas. Hm? Wat een onzin. Ten eerste, het is niet jouw plas. Het is wel mijn plas. En jij weet niet eens hoe je een krab moet vangen. Maar jawel, zullen we weten dat ik wel een krab kan vangen? Wel, zullen we zeggen dat wie een krab kan vangen, de plas krijgt. Dat is goed. Oké. Okay. Kom hier, klein krabje. Daar ben je. Ik ga je vangen. Hey, sst. Ha, daar. En? Ja, ik ben de winnaar. Het is mijn plas. Je hebt gewonnen omdat... Want wel, die van mij was veel sneller. Wel, ik vind je een slechte verliezer. Huh? Dat is niet waar. Ja, een plas voor mij alleen. En deze is veel groter. En alleen van mij. Ik ben de koning van de plas. Wauw, wat is dat? Zo grappig. Het zijn precies kleine krinkers in mijn plas. Dat is onzin. Dat zijn alikruikjes, slakjes die leven in de zee. Dat weet ik, omdat die plas ook van mij is. Oh nee, ik zeg hem eerst, dus stop er maar mee. Waarvoor zullen we wedden dat het mijn plas is? Oké. Wie het meeste alikruikjes plukt, is de koning van deze plas. Of koningin. Oké. Hey! Je bent te laat! Oké, instellen. 3, 4, 5. Ik heb er 10! Wel, ik heb er ook 10! Het is gelijk spel. Oh? Tada! En 11 kruikjes voor mij! Ik heb gewonnen! Het is mijn plas! Ja, ja, oké, goed zo. Maar dan staan we gelijk. Ja, oké, wel. De eerste die de zee raakt, die wint... Die wint het hele strand. Oké, dat is goed. Maak je klaar. 1, 2, 3 en... En start! Hé, dat is valspelen. Je had een voorsprong. Tijd voor superkanen. Ik ga het strand winnen. Dat is niet eerlijk. Ik ben gevallen. Heb je pijn aan je knieën? Ja, een beetje. En er hangt zand op. Ik heb een supertechniek voor nat zand. Ik ben zo terug.
Ik ga wat water op je knieën gieten, oké? Oké. Dus hier en daar. Oh, het zand is eraf. Oh, dank je. Je bent eigenlijk heel erg lief. Bedankt. Kunnen we dan vrienden zijn? Tuurlijk, ja. Maar de eerste aan de zee... Die weet. Hey Simon, wil je een ijsje, mijn konijntje? Oh ja, en mag mijn nieuwe vriendin er ook een? Oh, eigenlijk, hoe heet je? Mijn naam is Marie, en jij? Mijn naam is Simon. Nog een aliekruikjesrace? Oké, dat doen we. Kom aan, jongens. Hey iedereen, kijk, hier komt Simon, hier komt Simon. Met lief, klein, grappig konijn. Hier komt Simon, hier komt Simon, hier komt Simon. Mijn lief, klein konijntje. Speel mee! Ik wil niet gaan zwemmen. Hey. Hallo, dag jongens. Dag papa. Kijk Simon, ik heb leuke zwembroeken gevonden voor in het zwembad. Wat? Zwemmen? Dat wil ik niet. Morgen ga je zwemmen met je school. Je gaat voor de eerste keer naar een echt zwembad. Kijk, zo dus. 1, 2, 1, 2. Papa, je lijkt op een kikker. 1, 2. Nee, echt niet. Dat is echt veel te diep. Maak je maar geen zorgen. Het komt allemaal wel in orde. Het wordt zo leuk, Simon. Morgen ga je naar het zwembad. Samen met al je vrienden. En dan zal je kunnen zwemmen zoals een volwassene. Nee, en nog eens nee. Ik wil echt nooit, nooit en nooit naar het zwembad. Weet je, Simon, ik was de eerste keer ook heel bang. Maar morgen zijn er zwemleraars. En hun job is kinderen leren zwemmen. Leg jullie spullen maar weg. We gaan vertrekken naar het zwembad. Oh nee, niet het zwembad. Rustig, kinderen. Niet te laat. Niet lopen. Nooit, nooit, nooit. Huh? Wat is er, Simon? Ben je soms iets kwijt? Ja. Misschien zoek je je zwembroek? Ik denk dat ik ze gevonden heb, Simon. Oh, dank u. Ik wil niet gaan. Ik wil echt niet gaan. Hé, hey, Lou. Je moet niet bang zijn. Kom maar met mij mee. Wauw, dat is koud. Kijk, Lou. Het is makkelijk. Brrr, dat is te koud. Haha, maar jij bent stout. Kom aan, het is maar een klein badje. Ben je watje? Ga er één per één in, kinderen. Kom aan, neem een van de zwemnoedels, Simon. Ik wil er niet in. Hé, hey, wees niet bang, Lou. Ik help je wel. Ik durf het echt niet. Maar ik kan het, Lou. Want ik ga je beschermen met mijn superkrachten. Huh? Je kan het, Simon. Kom aan, spring maar. Huh? Ik zal eerst gaan, Lou. Ik drijf. En ik kan de bodem niet eens zien. Kijk, Lou, kijk. Oh? Kom aan. Blijf maar bij mij als je wilt. Phew, je bent zo sterk, Simon. Wat had je verwacht? Ik ben superkonijn. Gaat het, Lou? Ja, ja, bedankt. Goed zo, kinderen. En nu trappelen met je voeten, dan zal je zien dat je vooruit gaat. Kom aan, trappelen maar.
En één en twee. En één en twee. En één en twee. We zwemmen, Simon. We zwemmen. En dan nu, kinderen, iets heel leuks. We springen samen in het zwembad. En dan worden we nat. Dat is echt supercool, Lou. En nu iedereen naar de glijbaan. Kom aan, kinderen. Wow. De glijbaan is super. Kom aan, kom aan. Superleuk. Maar niet lopen, oké? Wauw, zo cool. En dit is echt zo leuk! Goed zo, kinderen. Maar helaas moeten we er nu mee stoppen. Oh nee, maar nu al? Ha, nooit of te nooit! Wauw, woehoe! Gaspar, ik kan je leren zwemmen als je wilt. Nooit of de nooit.